Met een musical namen de leerlingen van groep 8 van de Hommel woensdagavond afscheid. Op hun eigen manier bedankten de kinderen de basisschool voor 8 mooie jaren. De musical had als titel Torenhoog. De lift in een hoog gebouw gaat stuk en niemand kan meer weg. Een ramp. Een groep van 52 kinderen zette het stuk op de planken. Het was echt geslaagd. We hebben heel hard geoefend en vanavond was echt het hoogtepunt. Het was de beste versie tot nu toe, dus het was echt super. Ja. De kinderen genoten van hun rol in de musical. Ik was een chefkok, Jean-Marie. Ik was de actrice Stella Lures. Ik was een klusjesman, Gert. Ja, ik was een boef veel steeds. Wij staan garant voor uw eigen veiligheid. Omdat we hier zo hoog zijn, kunt u zich fantastisch voelen. We willen u dan ook graag vragen om even heel rustig in en uit te ademen. Hoe lang hebben jullie hierop geoefend? Vanaf de meivakantie. Was het zwaar? Best wel. Hoe hebben jullie dit aangepakt om dit te oefenen? Elke dag oefenen. Elke dag liedjes zingen. Vond je het leuk? Moi. Hoe lang heb je hierop geoefend? Sinds de meivakantie. Ja, mijn vakantie. Toen we de rollen kregen, moesten we eerst alles doornemen. En daarna zijn we echt gaan oefenen. Elke dag, ja. Dus je moest elke dag liedjes zingen. Hoe vond je dat? Ik vond het best wel leuk, want je had geen school. We springen in de lucht, hoger dan de wolken zijn, altijd de torenhoog, altijd de torenhoog. Jullie hadden het in de musical over een nieuwe weg inslaan. Wat gaan jullie hierna doen? Ja, we gaan naar een andere school. Naar welke school gaan jullie? Ik ga naar Rijland. Ik ook. Ik ga naar het Rijland College. Ik ga verhuizen naar Engeland. Oké, dat is een eindje weg. Ja. Wat ga je daar doen? Ja, daar heb ik nieuwe school. En ja, mijn vader. En mijn broertje en zusje blijven hier. En mijn moeder ook. De Venraayse school was voor de musical uitgeweken naar gemeenschapshuis Den Oesterham in Oostrum. Nou, de Hommel zelf hebben een iets kleiner podium. En hier is het podium wat groter. Hebben we echt ook de essentie van het optreden. Grote ruimte met het opkomen en het afgaan. Dus je hele belevenis. Het afscheid woensdagavond was nog niet definitief. Morgen hebben we nog met groep 8 een afscheidsontbijt. En dan is het tijd om afscheid te nemen. Ja.